Het is voor Nederland wel ons grootste project. En in het buitenland hebben we vergelijkbare grote projecten. Maar qua dramatiek en qua compositie en qua kleurbeeld is dit wel uniek in de wereld, mag ik zeggen. Na 4 werk met 12 meewerkers zit het er haast op. Het kleed van 21 bij 6 meter wordt in de sporthal van Wommels in elkaar zet. Over 2 weken wordt het in de entreehal van het Nieuwe Fries Museum ophangen. Ja, dit spat er straks uit in de entreehal van het Nieuwe Fries Museum. Dat valt op, dat knalt. Als je ziet hoe Claudia Jongstra deze grootte, deze enorme omvang van dit werk gemaakt heeft. Dat is monumentaal. Voor mij stelt dit het Friese landschap voor. De aarde, de beroemde luchten en het prachtige licht. Het kleed is makken van wol en side. Voor de horizon broekt Jongstra een 18e-eeuwse knooptechniek. Claudia Jongstra is internationaal verneemd troch haar kunstwerken van vilt. Ze maakt het stoffen voor internationale modeontwerpers en musea over de hele wereld. Ook in het Fries Museum hing je al verschillende kunstwerken van Jongstra. Het wandkleed is een van haar mooiste. Ik vind het geweldig. Dat mag ik natuurlijk helemaal niet zeggen, maar ik vind het een fantastisch mooi werk. Ja, ik vind het heel indrukwekkend. Ook opnieuw weer die schaal. En straks met het goede licht, de goede belichting, denk ik dat het een enorme indruk zal achterlaten bij mensen. Ja. Over de kosten van het bijzondere wandkleed willen de kunstenares en het museum niet kwijt.